Wanneer de e-bike ketting het kleinste tandwiel niet kan bereiken. Stel hoofdzakelijk de H-schroef af en de L-schroef als hulp. Probeer de H-schroef 1 tot 3 slagen linksom tegen de klok in te draaien en de L-schroef 1 slag rechtsom met de klok mee. Wanneer de e-bike ketting het grootste tandwiel niet kan bereiken. Stel hoofdzakelijk de L-schroef af en de H-schroef als hulp, tegengesteld aan voorheen. De 2 schroeven moeten passend worden afgesteld. De draaihoeveelheid moet gebaseerd zijn op een soepele versnellingswissel.